Ja, medewerker van de maand was inderdaad een ontzettend grote verrassing, maar wel heel erg leuk. Ik werk samen met Franka al een jaar hier op de poli en ik moet zeggen, we werken ontzettend hard. We hebben heel veel patiënten. Het worden er alleen maar steeds meer. Ik had gehoopt minder te, maar goed, in elk geval. Dus we doen ontzettend ons best. Dus ik vind het heel leuk dat ik dan als eerste genomineerd word. En dan hoop ik dat Franka in de toekomst daar achteraan komt. Ons werk, we werken met z'n tweeën, waarbij we het verdelen in ziekenhuis en poli. De ene zit de ochtend in het ziekenhuis, dan zit de ander de hele dag op de poli, de hele week. En de week daarop draaien we om. En zo proberen we voor continuïteit te zorgen voor onze patiënten op de poli en in het ziekenhuis. Ja, hartelijk gefeliciteerd. Dank je. Ik heb het opgeschreven. Oh. Niks te vergeten. Je bent de medewerker van de maand en dat is wel verdiend. Diabetes komt op Aruba ontzettend veel voor en je hebt je ontzettend goed ingezet om de zorg voor de diabetespatiënten zo goed mogelijk te geven. Pascal is samen met Franka echt de speel voor al onze diabetespatiënten en er zijn ongelooflijk veel diabetespatiënten. Waarbij ze inderdaad zowel op de polykliniek als in het ziekenhuis ons enorm ondersteunt. Want dat is een enorme kluif en ik werk hier nog niet zo lang. Maar als je dat vergelijkt met hoe de zorg geregeld wordt in Nederlandse ziekenhuizen en met name ook de kliniek die zij daarbij doen, is dat echt ongelooflijk goed.